kijk jij nou naar? 753 Speciaal Valentijnsprogramma. 020 Leuk, hè? Die doet speciaal Valentijnsgroeten aan zijn hond. Schitterend gewoon. Hè? 020 139 753 Nee. 8. Oh. Die zo lief is en waarvan er maar één op de hele wereld bestaat. Christen, mijn zielen. Heb jij... Nee. Heb jij echt niet? Nee. Oh. Ik hou van je, Monique. 020 139 753 8.